Dames en heren, op 1 maart aanstaande verandert hier in de gemeente de manier van afval inzamelen. Het restafval dat wordt dadelijk minder vaak ingezameld. Het groenafval dat wordt zometeen wekelijks ingezameld. En het plastic dat wordt voortaan bij u thuis opgehaald. Ja, en waarom al die veranderingen? Hier in het gemeentehuis sta ik naast wethouder Cor Vervoort. En die kan ons ook uitleggen waarom deze veranderingen. Waarom, Cor? Ja, nou bij het inzamelen van afval is het de bedoeling dat we zoveel mogelijk afval wat te hergebruiken is, dat we dat ook afzonderen en hergebruiken. En zorgen dat we zo min mogelijk restafval houden wat verbrand moet worden. Verbranden is slecht voor het milieu, maar verbranden is duur, kost dus de inwoners geld. En dat is niet de bedoeling. We willen dat tot een minimum beperken en we willen zoveel mogelijk afval hergebruiken. Ja, en welk afval, misschien nog wat concreter maken, kunnen we dan nog beter gaan scheiden, zodat we het kunnen hergebruiken? Nou, wat we gezien hebben in de achterliggende periode is ook dat wij, als het gaat, ik noem het maar even de grijze bak, het restafval wat we hadden, dat er heel veel GFT en E, dat is groente, fruit, tuinafval en etensresten, zat. Dat is allemaal te composteren, zoals dat heet. Dus dat hoort eigenlijk niet in het restafval thuis. Ja. Dat was één vraagstuk waar we tegenaan liepen. En het tweede was, daar waar we plastic inzamelen in de grote containers, dat was te veel vervuild. Er zat ander afval tussen, waardoor het plastic werd afgekeurd en dus verbrand moest worden in plaats van gerecycled. Dus ook dat kan eigenlijk beter. En we hopen dat ook beter te doen in een nieuwe situatie. Goed, dankjewel meneer Vervoort, dankjewel Cor. Zometeen, dames en heren, praten we hier verder met een aantal mensen van het team afval. Maar voordat we dat gaan doen, gaan we kijken naar een filmpje. Want de afgelopen tijd ben ik samen met Sharon op pad geweest in Venray. Om alvast met een kleine knipoog vooruit te kijken naar wat er straks allemaal gaat veranderen. Kijk maar eens mee. In Venray gaat het een en ander veranderen. Tenminste, als het om afval gaat. Nog meer en beter scheiden, zodat er zo min mogelijk restafval overblijft. En daarom hebben wij vandaag afgesproken met Wilbert en Anja. Hey, hallo Wilbert en Anja. Wat fijn dat we langs mochten komen. Ja, heel fijn. En precies op tijd. Precies op tijd? Hoezo? Ja, nou kijk. Daar komen ze aan. Kijk hem. Ja, daar is hij. Kijk die jongen. Ja, geen grijze bak, hè? Nee. Ja, die kun je niet vinden. Sorry, maar wat is hier aan de hand? Nou, wij hebben al 8 weken geen grijze bak meer aan de straat gezet. Ja, 8 weken, hè? Weet je wat er scheelt in geld? En dan neem ik aan dat jullie dus ook bijna geen restafval meer hebben. Nee, we scheiden alles. Blik, plastic, glas, papier. Dat maakt niet uit. Anja, laat ze eens kijken. Ja, kom even mee. Tadaa! Zo, Anja, dat ziet er inderdaad heel goed uit hier. Ja, indrukwekkend inderdaad. Ja, hier is het papier, hier is het glas, hier is het plastic, de metalen verpakkingen en de drinkpakken. Allemaal in een speciale zak daarvoor. Ja, en alles gelabeld, dus het kan eigenlijk niet misgaan. Ja, en op deze manier houden we dus echt heel weinig restafval over. Ja, dat moet ook. Want de grijze bak wordt nog maar 1 keer in de 4 weken opgehaald. En zelfs dan zit hij niet helemaal vol als ik het goed begrijp. Nee, nog lang niet. Een hoop geld dat we ermee besparen? Niet normaal. Hey, en met dat geld wat je overhoudt, doe je daar nog iets leuks mee? Jazeker. Gaan we uit eten. Hè, schat? Ik ben de Chinees en Anja ben de Griek. Wat zouden ze dan doen? Gescheiden natuurlijk. Nou, bedankt voor jullie enthousiasme hoor. Ga zo door. Wat een interessant stel, hè? Ja, zeg dat wel. Maar wel supergoed bezig. Ja, goed bezig die Wilbert en Anja. Naast mij, dames en heren, staat Mark van de gemeente Venray. En Mark die weet zo'n beetje alles van afval. Zeg Mark, hoe realistisch is dat nou wat Wilbert en Anja doen? 1 keer per 4 weken de restafvalcontainer aan straat. Dat is toch niet niks, hè? Nee, dat klopt. En, ik kan me heel goed voorstellen dat veel inwoners dezelfde vraag hebben. Maar gelukkig hebben wij daarin goed onderzoek gedaan. En het bleek eigenlijk dat nu al gemiddeld de inwoners 1 keer in de 6 weken de container aan de straat zetten.
Dus vandaar dat we hebben gedacht, nou, dat kunnen we dus makkelijk op 1 keer in de 4. Dus als heel veel mensen dat al kunnen, 1 keer in de 6 weken, zou 1 keer in de 4 weken voor iedereen haalbaar moeten zijn. Ja, en daar komt bij dat eigenlijk, als je kijkt naar de inhoud van die containers, er zit eigenlijk voor 90% herbruikbare materialen in. Hoeveel? 90%, waarvan dus eigenlijk maar 10%, dus 1/10 deel van de inhoud, is echt restafval. Ja, dus er moet gewoon echt beter worden gescheiden. Ja, dat zei de wethouder net ook al. Maar volgens mij is het ook zo dat in die grijze bak stiekem heel veel etensresten terechtkomen. Klopt dat? Ja, dat klopt. Uit ons onderzoek bleek dat in sommige gevallen meer dan de helft van de container gevuld is met GFT-afval. En daarom willen we eigenlijk de inwoners helpen door dat elke week te komen ophalen bij de mensen aan huis. Ja. Dus de mensen die... en dat is vervolgens ook niet meer... dat hoeft niet meer betaald te worden. Ja. En op die manier hopen we zoveel mogelijk GFT-afval te verzamelen, dat dan weer nuttig hergebruikt kan worden. En ja, daarmee de inwoners helpen zo weinig mogelijk restafval over te houden. Precies, dus in die grijze bak, dan moet het liefst eigenlijk helemaal niks meer van dat GFT plus E, heb ik net geleerd. Hè? Die etensresten moet daar niet meer inkomen. Ja, is het niet logisch dat er zoveel GFT en E-afval in dat restafval zit? Zeker als mensen in appartementen en in flatgebouwen wonen. Ja, dat klopt erop. Daar is het percentage GFT-E in de rest nog hoger. Dat zit tegen de 60% aan. Vandaar dat de gemeente eigenlijk heeft gedacht van, nou, we willen die mensen graag meer helpen in het afval scheiden, erin te ondersteunen. Dus ook de mensen in de hoogbouw die krijgen straks mogelijkheden om hun GFT-afval te scheiden. Ja, en dat hadden Sharon en ik ook al begrepen. Dus wij zijn op onderzoek uitgegaan, mensen, om te kijken hoe dat in zijn werk gaat. Kijk maar eens mee. Heel veel mensen gooien hun groente, fruit en tuinafval al keurig in de groene bak. Deze bak wordt iedere week opgehaald. Maar wat als je daarboven woont? En dus geen groene bak hebt. Hey! Bjorn, kom erin. Bjorn gaat voor ons koken, dames en heren. Oh, lekker! Wat schaft de pot? Gewoon Hollandse kost. Aardappeltjes, sperziebonen en gehaktballen. Hé, maar deze zijn volgens mij al gaar. Nou, nog even. Oh, niet zomaar weggooien, Bjorn. Nee, dan moet je scheiden. Daar maken ze compost van. Ja, dat wil ik best doen, maar waar laat ik dat dan? Dan doe je het maar even hierin. Oh, heel handig. Ja, en dan doe je zo speciaal zakje in. Zo, en alles weer spik en span. En dit kan straks gewoon met zakje en al bij het GFT-afval? Ja, die zijn namelijk biologisch afbreekbaar. Nou, mooi. Ja, we kunnen aan tafel. Ah, dat was super lekker, Bjorn. 1000 sterren. Nou, dankjewel. Ja, het was echt heel lekker. Nou, goed zo. Hey, en nou, morgen gebakken piepers. Hey, en alles wat ik voor de rest nog over heb, dat kan ook gewoon bij het GFT-afval? Ja, dat klopt. Zelfs botjes of visgaat, dat kan er allemaal bij. En vis en vlees, dat zou ik even in een oude krant wikkelen. Nou, bedankt jongens. En jij bedankt. Zo, dat was gezellig. Ja, en super lekker. Ja goed, en Mark, maar waar kan Bjorn dan met dit groene bakje naartoe en al die mensen die in een appartement of in hoogbouw wonen? Ja, daarvoor hebben we bij de meeste appartementen en flats hebben we zuilen neergezet. Het zijn zeg maar kastjes en er staat zo'n groene GFT-container in. Ja. Dan kunnen mensen met een afvalpas kunnen ze die openmaken en dan kun je hem leeg kiepen in de bak. Ja, dus op die manier komt het toch in een grote groene bak terecht. Ja. Ja, en dit zijn de enige versies? Ja, dit zijn de GFT-keukenbakjes. Die worden gratis verstrekt door de gemeente. En voor mensen die niet met een GFT-zuil inzamelen, die krijgen een 25 liter emmer. Ja. Nou, dat is deze. Daar kan al aanzienlijk meer in. Er kan meer in. Ja. En die wordt dan ook 1 keer in de week opgehaald bij de mensen aan huis. Ja, hey, maar hoe krijg je het dan toch zover? Want volgens mij gaat het ook om een gedragsverandering. Dat mensen het niet meer zo vies gaan vinden. Want dat is het volgens mij heel vaak.
dat warme etensafval, denken ze dan toch? Zeker in de zomertijd. Daarom hebben we ook die keukenbakjes uitgedeeld om de mensen mee te helpen. Ja. En wat je bijvoorbeeld kan doen, is dat je biologisch afbreekbare zakjes in het emmertje doet. Ja. Nou, dan blijft alles netjes. Dat zagen we net ook al in het filmpje, hè, dat zo'n speciaal zakje erin. Dus dat helpt allemaal mee om dat gevoel van, dat is vies, om dat weg te nemen, waardoor het beter gaat met scheiden. Ja. En hoe vaak kun je dat nog een keer herhalen, dan al dat GFT en die etensresten opgehaald? Ja, nou deze 25 liter emmer die wordt 1 keer in de week opgehaald. Ja. Dan kunnen mensen in de afvalwijzer en de afval-app kunnen ze zien wanneer dat is. En de zuilen die bij de appartementen en flats staan, die worden eigenlijk leeggehaald op het moment dat ze vol zijn. Dus onze nieuwe inzamelaar die houdt dat precies in de gaten. Ja. En die kunnen op een gegeven moment precies zien van die container zit weer vol, die gaan we even leegmaken. Dus het is niet zo dat mensen uit appartementen er tegenaan lopen constant. Maar die grote groene bak is vol en waar kan ik alsnog met dat spul heen? Dat wordt goed geregeld. Als het goed is, komt het allemaal goed. En op die manier voorkomen we ook dat het gaat stinken bijvoorbeeld. Ja. Dus zo'n container blijft nooit lang vol staan. Ja, en ik begreep dat er straks nog veel meer aan huis wordt opgehaald. Namelijk het zogenaamde PMD-afval. Voorheen kon je jouw lege drinkpakken, Blik en plastic. in de speciale containers bij de supermarkt inleveren. Hoi meneer. Hoi, hallo. Pakken jullie even mee aan? Nee, eigenlijk niet. Nee? Nee meneer, u kunt uw PMD hier niet meer bij de supermarkt kwijt, hè? PMD? Plastic, metaal en drinkpakken. Oh. Maar waar moet ik dan met dat spul heen? Nou, komt u maar eens even mee. Kijk, en dan kun je al je PMD in deze speciale zakken doen. Alsjeblieft. Hey, en die komen ze gewoon bij je thuis ophalen. Dus het plastic, blik en de drinkpakken, allemaal in die zak. En dan komen ze dat thuis ophalen. Maar hoe weten ze dan waar ik woon? Nee, ze komen gewoon bij jou langs. En op de afvalkalender kun je precies zien wanneer ze bij jou langskomen. Dat is handig. Ja. Nou, succes hè? Hey, dankjewel jongen. Hey, ook namens de vrouw. Hé Gerda? Hey, kijk eens even. Eens van de televisie. Dus zwaaien. Hey, bedankt. Dus, al je plastic, metaal en drinkpakken, allemaal samen in een speciale zak. Gewoon alles bij elkaar en aan de straat zetten. Goed geregeld. Goed, dames en heren, inmiddels bij mij aangeschoven Mieke van het afvalteam van de gemeente Venray. Staat mooi achter de grijze bak. Zeg Mieke, vraag, dat PMD-afval op straat en aan straat, waait dat dadelijk niet allemaal weg? Geeft dat niet enorm veel rommel? Ja, ik kan me voorstellen dat je dat afvraagt. Maar er zijn eigenlijk al heel veel gemeenten in Nederland die op deze manier het PMD-afval inzamelen. Ja. En dat blijkt eigenlijk vrij goed te gaan. Het is natuurlijk wel de bedoeling dat je de zak goed dicht maakt, hè, zodat als de inzamelaar de zak van de straat pakt, dat dan niet alles wegwaait. Ja. En het is ook handig om de zak een beetje te groeperen, bij elkaar aan de straat te zetten en of wellicht aan elkaar vast te binden. En dan gaat dat redelijk goed. Ja, want je hebt het over die zakken goed dichtbinden. Je hebt daar zo'n rol met zakken liggen. Zijn die goed dicht te binden? Zitten daar van die touwtjes aan? Ja, er zit een trekkoord in inderdaad. Ja. Dus in principe moet dat geen enkel probleem zijn. Nee. Maar dan hoor ik nog een paar van die kritische Venraynaren zeggen... ja, maar dan heb je daar allemaal die zakken aan straat. Wat doen de katten daarmee? Krabben die dat niet allemaal kapot? En dan ligt het alsnog overal te kijken. Ja, en er zijn ook natuurlijk mensen die denken van... bij mij in de straat, daar waait het toch altijd wel heel erg hard. Dus we hebben ook gezegd van wie wil, die mag een kroonring aanvragen. Dat is een soort kapstok die om de lantaarnpaal gaat. En daar kun je dan de zak aan ophangen. En die hangt dan iets op hoogte, zodat die katten daar ook niet bij kunnen. En natuurlijk is het belangrijk dat mensen niet eerder dan de inzameldag zelf... die PMD-zak eraan ophangen. Want ja, hoe langer het afval in het straatbeeld hangt, hoe meer kans er is dat er wat verwaait. En die kroonring nogmaals, die kun je gewoon bij de gemeente aanvragen. Ja, dat klopt. Ja. Waarom gaat de gemeente dat nu eigenlijk doen, dat inzamelen van dat PMD-afval?
Ja, nu is het zo natuurlijk dat mensen het gewoon apart in ondergrondse containers of daar naartoe kunnen brengen. Maar wat blijkt, dat heel veel van dat afval erg vervuild is. Dus dat er eigenlijk afval in zit wat er niet in thuis hoort. Ja, dat is een beetje een terugkomend verhaal wat ik vandaag al een paar keer heb gehoord. Ja? En dat betekent helaas dat, dat plastic afval dan niet hergebruikt kan worden, maar afgekeurd wordt. En dat is heel erg duur voor de gemeente, want dan moet het betalen voor die vracht ook te verbranden. Terwijl het eigenlijk geld kan opleveren. Hè. Plastic, daar krijg je geld voor als gemeente. Ja. Dus ja, vandaar dat we hebben gekeken wat zijn nou inzamelmethoden waaruit blijkt dat er zo min mogelijk afval in zit wat er niet in thuis hoort. En die zakken blijken daarin het beste uit de bus te komen. Want dat zijn natuurlijk transparante zakken, dus dan kun je heel erg goed zien als er iets in zit wat er niet in thuis hoort. Dit zijn dan ook de zakken, alleen die zakken worden door de inzamelaar meegenomen. Dus als iemand denkt, ik hang er een ouderwetse grijze zak aan. Nee, die laten we staan. Ja. Die blijft gewoon hangen. Ja, nee, het moeten echt van deze speciale PMD-zakken zijn. Want daar kun je er inderdaad doorheen kijken. En de inzamelaar voelt ook wel of het zwaarder is dan anders als er iets in zit wat er niet in thuis hoort. En alles met als doel dat er veel meer gerecycled en hergebruikt kan worden. Ja, daar draait het om. Daar draait het trouwens ook om als kerstverse ouders zeg maar, hier aan bij kunnen dragen. Met bijvoorbeeld luiertjes. En zo zagen wij dat ook gebeuren bij de pasgeboren Bodie. Als je ouder wordt en je krijgt te maken met incontinentie... Of als je ouder bent en je hebt jonge kinderen, dan krijg je te maken met luiers! Hé, kijk, daar heb je zo'n kerstverse jonge vader. Hé, Nick! Hoi, goedemiddag. Wat zie ik? Net vader geworden van Bodie. Hoe gaat het? Los van de gebroken nachten? Prima. Op een roze wolk? Roze? Zeg maar gerust bruin. Man. Zijn dat allemaal luiers? Ja, en dan gaat het zo nog wel een paar jaar door. Hé, maar Nick, wist je dat je die luiers in deze speciale witte luierzakken kunt doen? En die kun je dan weer in die speciale luiercontainers gooien. Oh, dat wist ik niet. En waar kan ik die dan vinden? Bij alle kinderdagverblijven. Dat kun je niet missen. Dat scheelt een hele hoop. Ja, en ook een hele hoop in je portemonnee. Het scheelt wel 10 grijze bakken per jaar. Zo, dat scheelt echt een hele hoop. En Nick, weet je, die luiers die worden 100% gerecycled. Ja, en dat is dan weer goed voor het milieu. Schone lucht, dat zou wel fijn zijn. Oh, kijk hier, wat een scheetje. Het is jouw beurt, schat. Volgens mij mag ik weer aan de bak. Ja, als het maar niet die is, hè? Nee. Succes! Het is dus goed om te weten dat je babyluiers gratis kunt weggooien in de speciale containers. Hey, en niet alleen baby's, ook volwassenen kunnen hun incontinentieafval hierin kwijt. Goed geregeld. Ja, goed. Mieke, waar kun je dat nog een keer vertellen? Waar zijn die luiercontainers te vinden? De luiercontainers die staan bij kinderdagverblijven en peuterspeelzalen en dergelijke. En die inzamelpunten die kun je allemaal vinden op de afvalkalender. Ja. Die kun je vinden op afvalkalender.venray.nl of je downloadt de afvalkalender Venray app. Ja, en dat is heel gemakkelijk om te doen. En dan krijg je zelfs ook allemaal meldingen wanneer je dingetjes aan straat moet zetten. Ja. Dus aan te raden, beste mensen, als u hem nog niet heeft, eventjes op die telefoon zetten. Keihandig, toch? Ja, Mieke, is het eigenlijk niet zo dat mensen in plaats van die luiers allemaal weg te gooien, gewoon weer terug moeten naar die wasbare luiers, net als vroeger? Ja, eigenlijk wel ja, want afval voorkomen is altijd beter dan afval recyclen. Maar er bestaan natuurlijk wel wat vooroordelen over de wasbare luiers, al zijn die in de loop van de tijd wel echt gemoderniseerd. Ja, wat zijn de vooroordelen dan? Nou ja, dat het allemaal vies en lastig is. En met wasbare luiers, daar heb je tegenwoordig van die inlegvellen. En je hebt allerlei nieuwe soortige broekjes met allerlei leuke printjes. Dus eigenlijk is het best wel hip om wasbare luiers te gebruiken. Het zou een idee zijn voor wellicht jonge ouders om daar toch eens over na te denken. Goed, dadelijk 1 maart gaat dat nieuwe beleid in. Gaat dat meteen vanaf dag 1 werken zoals jullie dat denken? Of? We hopen natuurlijk dat het goed van start gaat, maar het is ook logisch als er gewoon een periode is van wennen. Hè, dat mensen gewoon, het is toch ingrijpen in het dagelijkse leven van mensen als het gaat om afval. Dus mensen hebben gewoon even de tijd nodig om te wennen aan het nieuwe inzamelsysteem. Maar goed, ik ben ook van overtuigd als mensen eenmaal gewend zijn en ook het belang en het nut ervan inzien dat dat gaat lukken. Ja, beste mensen, dan is het toch nu aan ons als inwoners van Venray om hiermee aan de slag te gaan.
Ja, u heeft het gehoord, het zal in het begin even wennen zijn. We mogen proberen, maar uiteindelijk gaat het helemaal lukken. Daar ben ik van overtuigd. Heeft u nog vragen over het afvalbeleid? Dan kunt u altijd even kijken op de website van de gemeente Venray. www.venray.nl/afval 2022. Goed, we gaan ermee aan de slag. Vanaf hier zeg ik bedankt voor het kijken en wellicht tot de volgende keer. Tot ziens.